Meesken 10 minuten lien, dan kan het wetter hier in Akrum nog maar bakken uit de hemel. Maar in Akrum schijnt altijd de zinnen. In Akrum is het altijd mooi waar. Iedereen van harte welkom bij een nieuwe uitsturing van Doch het voor din Warp. En wij hebben bezocht weer een aantal prachtige items voor jou neer te stellen. En het is in uw opinie dat ik goed slagen. Wij gaan met jou praten over een stukje geschiedenis van Akrum. Wij zullen met jou praten met een echte uitvinder. Die had een hele mooie uitvinding. En wij hebben voor jou een hele soort muziek. En dat is muziek van de harmonie uit Akrum. Want over de harmonie in Akrum, daar is een soort hoe te melden. Het is nog net zo lang lien. En dan praten we over 4 ongeveer. Dat we in 20 leden hier maar toen nog maar. En deze 20 leden, als je dan sjuggen naar de harmonie hast op sterrenidee, waar een paar prominente akkermers zijn ha, en ik een groot aantal vrijwilligers meesken dit moet oors. Een dwarpers Akrum moet een goed harmoniekorps ha. En die hebben zijn, wij zetten de schouders eronder. Wij pakken dit op en wij maken een goed korps ha. En daar is haast een hele simmer on spendeerd. Met acties, de jeugd die is inzetten worden. Al met al, we kunnen lang en breed op praten, maar het is ook griezelig goed slagen. En hoe kunnen wij dat zien? Er zijn meer dan 100 leden. En dat is natuurlijk een heel groot compliment voor al die meisken die zich voor de harmonie inzetten. En dat we dan zeggen naar Wim Anker, die daar het vaandel met trots draagt, dan kunnen we zeggen, nee, dat vaandel dat past bij Akrum. En dat is een heel groot trots vaandel. En daar gaan wij met z'n allen een heel groot applaus voor hoor. Zoals ik in de inleiding al zei, we hebben een stuk geschiedenis. Naast mij zit Arne Dijkstra, voorzitter van de stichting Oud en Nij in Akrum. Dijkstra, jou dwaande mij de geschiedenis van Akrum en van Nes? Ja, van beide, maar het naaien het is omteken ik. Alleen dat geen dier, de geschiedenis is voor onze stichting Akrum Oud en Nij tegenwichtig. En wat we graag willen is vertellen over de geschiedenis. En als ik het dan even naar deze beide mannen dag in, dan is de geschiedenis mogelijk een beetje een groot woord. Dit is een plaatstelend beeld van Manke Mijnen en Kromme Knillers. Het is een prachtig beeld, dus maak het toch kort en staal, dat is een pseudoniem. En het staat zo'n 1990 op een eilandje vlakbij dat de Frisian Queen lijkt. Als je Akrum uitvaart, dan kan je het zo weer net missen. Nee, dat kun je zeker net missen. Hoe komt de Akrum eigenlijk zonder beeld? Het is oorspronkelijk een geschenk van de Doetische Stichting Tussen de Maarden in Akrum. En het is ik net samen een beeld, ja, en het is ook net samen dat het in Akrum stiert. Manke, Mijne en Kromme Knillers die gaan een hele wichtige rol spelen in de geschiedenis van Akrum. En hoe zit dat verder dan? Nou, van een week weer leven een kwart aan de waterwest. Manke, Mijne en Kromme Knillers, dat waren 2 hele grote reuzen. En om 1400 heen groeven ze de waterwegen hier om Akrum heen. En dat moesten ze avanceren vanzelf. En het waren reuzen, dus die groeven net mijn scheppen, maar mijn hele modderscooter. Dat avanceerde mooi aan. En de man die verrotten en de raam terug zonder ik maar op een wand te zien. En mijn dags daar erg even recht hebben en achterom zeg. En toen zeggen dat er alle bochten in het werk zitten. En dan zijn ze krom. Ja, en dat liep het vanzelf weer op Akrum. Kijk, we doen een paar boeren aan het werk. En die hadden Manke Mijnen en Kromme Neren. Maar ze dachten, dit is wel een mooi naam voor het plakje dat wij nou wonen. Wij nemen het plakje Akrum. En letter is dat Akrum. En als we dan sjuggen naar de reuzen, en we hadden er een beeld van. Had deze reuzen ik echt bestond? Nou, als ik in een boek sjog, dan stiert het verhaal van de reuzen tussen de zagen en de legenden in. Maar ik zou zeggen, ze moeten wel gaan bestaan hebben, net, want hoe komt dat wetter hier over? Ja, nou ja, daar ga je natuurlijk heel dag gelijk hoor. Dank u wel, Dijkstra. We komen eerst nog even bij jou weer om voor een tweede stuk geschiedenis. Ik steen hier tussen even op, want als we het hebben over reuzen, dan hebben wij in Akrum een reuze talent. En dat is Patrick. Want Patrick is namelijk een echt drumtalent. Drummen
dat is zijn grote passie. En dat we zeggen naar Patrick, die kent verschrikkelijk goed van de blad afspelen. Maar improviseren, dat is Patrick zijn grote ding. Dat vindt er het allermooiste. En als je net zien Patrick zei, van nou moest het echt ophouden, dan drumt hij de hele dag terug. En daarbij spaart er zijn materiaal, spaart het er net. Om daar een voorbeeld voor te aan. Hij had in het verleden had er eens een keer een improvisatie die van Animal van de Muppet Show. Nou, dan kun je ook wel een vaststelling maken van hoe dat liep. Dus, Patrick, doe eerst een mooie voorstelling aan. Hoe je het stik? Big fan aan de bass gewoon. Dan zeg ik, succes en maak je er wat van. Fantastisch, die en Patrick, geweldig. We hier het al wat aankondigen en de rest het weer maken. Hartstikke mooi dien. Ik joert natuurlijk vanuit Akkerum weer een dijfilm. En het is een hele mooie dijfilm. En die is maken over Kopersburg. En die gaat over een stukje skiernis en het ontstaan van Kopersburg. De film is maken worden door de stichting Oud en Nij. En zal verteld worden door Anko en Fenna. Kopersburg is stichter in 1910. De stichter had het opdroegen aan zijn ouders. Maar hij heeft nog een achternamen. Ja, maar dat het net altijd zo west. Kom maar naar binnen. We zijn hier in de regentenkamer van Kopersburg. En dit is de stichter, Volkert Kupers. Volkert is band in 1843 en weer een heel jong gek van Amerika. Ja, we moeten beslist hinnen. Maar als je naar de band moet het net leiden. Die wien vanzelfs bang dat ze nooit weg zijn zoenen. Maar in 1866 mocht het dos. Hij kreeg ik heel mooi voor de rondreis. Maar hij kwam mooi net weer om. Hij kreeg letter met oren een heel grote winkel in Chicago. En letter Nassalien in New York. In elke winkel werken 12.000 mensen. Vanaf 1896 al kwam Volkert alle jaren naar Akkerum weer om. Maar doe je dus in Amerikaanse namen al? Frank Cooper. Daarom heet het hier Kopersburg. Of ijs, Kopersburg. Hij woer het waar voor de eerme oude mensen in Akkerum. Eerme oude mensen mochten vergees in Kopersburg heen. En ze kregen echt nog pushgeld. Maar in 1981 liep al het geld dat Volkert Joen hier op. En toen was de stichting Kopersburg ophouden. Zag, dit is de familie Kupers bij de Iepen in. En dit zijn de eerste blieden bewoners.
is het mausoleum. Cooper en de vrouw lezen hier. Slag, dat is een beschermengel. En daar is de beeldje op de hoeken. Die daar had een fakkel in de hand. Hij is uit en wijst naar onderen. Een symbool voor de deer. Hier binnen woorden van Cooper te lezen. Als je een oor gelukkig maakt, word je zelf ook gelukkig. En dit is de kaai. Nou gaan we erin. Hier is Cooper en de vrouw. Steek je in de gouden letters te lezen. Zo, nou ga ik naar de show. Nou, zoals we al zijn, een prachtige reportage uit een prachtig gebouw hier uit Akkerenwij. Ik zei in de inleiding al, we hebben een echt uitvinder erbij. En dat is meneer Bunt. En meneer Bunt is uitvinder van het beeldhorloge. Meneer Bunt, welkom. Ja, dank je. Wil je eens vertellen wat is het verschil tussen het normale horloge en jouw beeldhorloge? Nou, op een normaal horloge kun je zien hoe laat het is, maar dan moet je zelfs bedenken wat er op dat moment gebeuren moet. En bij het beeldhorloge verschijnt er een plaatsje in het beeld en dan weet je voor het dadelijk weten waar moet. En dat kan mijn trilling hier en dat kan mijn loodje aan. En dan, nou ja, show je even. En kun je verder nog wat vertellen over hoe het horloge precies werkt? Ja, het horloge, als je dat keepje, dan krijg je er een internetsite bij. En daar moet je in je vorige agenda op bijhouden. En dan zit er in het horloge een simkaartje. Dat wil zeggen een mobiele telefoon. En die gaat ieder uur een keer naar die site daar. En dan zit er of er dan wat verloren is. En eventueel past er het aan. En kun je ook vertellen voor waar het horloge bedoeld is? Nou, ik had oorspronkelijk betocht voor Nienke. Nienke, uw dochter, die had een verstandelijke behenning. Die kan net met cijfers omgaan. En dus kan ze net klokjes zien. Maar inmiddels is de groep nog volle groter geworden. En nou spreek ik even, want dat is een heel soort. Dat zijn mensen met ADHD, met autisten, PDD-NOS, mensen met het syndroom van Asperger. Mensen met niet aangeboren hersenletsel, jong dementerenden. En mensen zoals Jo en ik, die ik wel eens wat vergeten. Ja, dat wil inderdaad wel eens even een keer gebeuren. Nienke, doe hartst aan horloge. Hoe bevalt het jij? Hartstikke goed en het valt prima. De leiding is steeds vragen om wanneer ik op moet staan en zo. Want ik heb vroeger altijd zelfstandig gewoond en dat lukte dus niet. Ja, en zo'n ding. En dit is hem. Nou, ik zie het. En jij bent er dus hartstikke blij mee. Ja, zeker weten. Nou, fantastisch. Hartstikke goed. Terug even naar meneer Bunt. Meneer Bunt, hoe binnen verder de reacties? Nou, we hebben een heel soort testen met tientallen mensen en 70 tot 80% van de mensen die test hadden, die ben zo enthousiast dat ze overwegen om het te kepen, om het zelf te kepen. Het jouwt rust in gezin, het jouwt rust in instellingen en mensen worden volle zelfredzamer en volle zelfstandiger. En daar ben je trots op. Nou, dat is geweldig om te jaren. Super. Bunt, tieren dank voor jouw uitvinding en ik voor jouw taalluchting hierover. Mensen die meer informatie hierover weten willen, die kennen dat op de internetsite dwaan. En dat is de www.beeldhorloge.nl. Na deze uitvinding van meneer Bunt is het nou weer tijd voor muziek. De muziek komt vanzelfs weer van de harmonie uit Akkerum. En dat is deze keer is het een stuk, en het jet, mag ik even zien, en het jet Rock the House. Er zit een geweldig drumspektakel erin. En als klap op de vuurpijl zitten er 6 drumsolisten erin. Ik zou zeggen, succes!
Geweldig, die in harmonie. Fantastisch, die in groot applaus. Wat een fantastisch stukje muziek. Fantastisch. Naast mij zit weer Arne Dijkstra, voorzitter van Stichting Oud en Nij. Dijkstra, waar ga je mijn naam? Je gaat een schilderij mijn naam. Waar is dat? Dat is zuster van der Vecht, doet ze nog een jong famke weer. En de naam van zuster van der Vecht die zal altijd verbonden blijven aan Welgelegen. Dat leidt hierachter. En dat is best een heel bijzonder gebouw, mooi symmetrisch gebouw in Akrum. En het stiet er ongeveer zo'n 1924 en het is betellen mij nijlitten yield van zuster van der Vecht. En wat is Welgelegen? Kun je daar eigenlijk wat meer over vertellen? Ja, Welgelegen is een gebouw met een hele mooie tuin omheen. En nou maak ik even van het papier, want dit is in het Hollands. Dat ongehuwde dames en weduwen zonder inwonende kinderen uit een fatsoenlijke burgerstand, die mochten erbij. Tenminste, als ze net al te volle geld in. En ze moesten protestants wezen en Friese wortels hebben. Nou, dat kan dus nogal correct, hak wel in de gaten. Maar wie zuster dan Sarik dat die dat dan al je betalen kon? Ja, zuster die wie smorik. En eigenlijk weer het wel een beetje vreemd, want ze kwam uit een gewone boerenarbeidershuishouding. Maar haar heid wie feind bij Zakenvisser. En die trouwde een widow van een grote boer. En Zaken en de vrouw die konden geen baan krijgen. Ze gingen wel gekker ben. En benamen op zuster van der Vecht. Zuster Sines van der Vecht, de dochter van de feind. En doet zij verstoren, dan hebben ze het geld nijlitten aan de heid en van zuster. En doet die heid en ook verstoren, doe voor alles aan zuster en wie zuster en een vrouw in bonus. Ja, ik hou wel in de gaten dat dit toch een heel apart verhaal is. Dat een grote boer en dat de feind, dat die alles urven had. Ja, dat is een goede vraag, dat hele apart. En daar wat ik wel op praat. Er zijn meer die tochten van heeft het hier te redden. En gewoon die tochten van de boer die het grif de faam ten west. Vandaar dat de zin erheen moesten, maar ik geloof net dat het zo west had. En de zuster die had al het geld dus ik niet opmaken. Nee, ze leven heel eenvoudig. En ze wie ook wel een beetje nuiver. Dat wist ik wel. Ze kwamen burgerlijk nooit in de boorden. En op laatst wennen ze mij een zelfschipsdame. En daar gingen ik ook praatjes over. Dat werden zo met die beide vrouwen. En die praatjes die waren er net minder op. Toen die zelfschipsdame bijzet waard in het grijf dat zuster van der Vecht al lei. Jo, zijn als laatste vraag ik nog wat over de borden. En daar zit ik een mooie theekoepel. Hoe liep het daarmee? Dat theekoepel jet gelukkig nog bij Welgelegen. Maar als het dan zuster van der Vechtlijn hier, dan hier er net meer stond. Want in het testament stond dat het Arbeidersburg moest. Nou, gelukkig zie je het theekoepeltje nog. En dat is natuurlijk fantastisch. Maar dat maakt het Akrum extra bijzonder. En zaten we al een paar dingen besprutsen van een beetje. Akrum is sowieso heel bijzonder. En dan, omdat Akrum zo bijzonder is, lik ik in die notiet echt voor een ode. Een ode van de harmonie Akrum. Een ode aan het dorp Akrum. Meesken, wilst de harmonie spelen? Maar de orde aan Akrum wil ik jou bedanken voor het zien naar deze uitzending. Heel graag willen we jou morgen natuurlijk wegzien, want er zijn twee hele belangrijke dingen die we jou morgen vertellen willen. In de eerste plek is dat de finale van de Bad Eindjesrace. Een spectaculaire race die we morgen verwachten kunnen. En in de tweede plek is Akrum het enige dorp die morgen om 4 uur de uitslag van Nederland-Denemarken wint. Dus graag, on morgen alweer.